Wat ben je aan het doen? Wij maken een voetenbadje voor de moeders. Van moederdag hebben ze een tegoedbon gekregen. En de eigen kinderen die gaan vandaag hun moeders een voetenbadje geven. Voetbad. Een voetenbad. Maar waarom een voetenbad? Ze zijn hier altijd druk aan het vliegen en aan het draven en dan verdienen ze wel een voetenbad. Nou, wat vies ervan om de foto van je mem te museum? Ik vind het leuk. Ja? Ja. Hast je geleerd hoe ze dit doen moest? Nee. Of dat is maar wat? Eigenlijk wel. Ik dacht dat je zijn business keert. Nee, business kind. Nee. Skeren voeten hebben wij altijd. Wij net de vrouwen hebben altijd skeren voeten. Nee, met zwitvoeten. Dus mooi kleer mij. Je zoekt maar goed hemel als ik daar weer. Ja. Dit nog. Nou, jouw voeten knappen er flink van op, of net? Ja, een momentje. Hij vergeet alleen de onderkant. Nee, jij bent ik al wat. Zo, er zit een stukje nagel. Mooie gekleurde nagels. Heb je ooit zulke mooie nagellak op hoorn? Nee, nog nooit. Wij zijn goede pedicure geweest als deze. Nee, nog nooit. Nee, de handdoek eroverheen. Anders moet... Hij kan anders niet opdrillen. En ik heb het huis gemaakt. 3 great men, a king, a priest, and a rich man. Between them stands a common sellsword. Each great man bids the sellsword kill the other 2. Who lives, who dies. Power resides where men believe it resides. It's a trick, a shadow on the wall. And a very small man can cast a very large shadow. Anyone can be killed. Hoi. Hoi. Kijk wat. Best ik wel mooi omklaard. Ah, jij hoor. Ik denk even voor de gelegenheid, hè? Een echte fan? Ja, en een echte koningin er natuurlijk. Ja. Dus je komt al helemaal in die rol. Ja, vind ik wel.
Op knibbelsdoom. Wat is het voor de staf? De staf heb ik ooit een keer in Drachten gevonden. Ik ben druïde. En toen hij deze vond, denk ik, dat vond ik een mooie staf. Om een beetje aan Gandalf staf te denken. Van de Lord of the Ring. Van Maarten de outfit. Vond ik leuk. En heb je die thuis ook wel eens aan? Nee. Mag niet voor mij. Mag niet vragen. Het is niet zo, het is niet zo goed voor de... Niet zo goed voor de Dit is scherp hoor. Nou, wat ik zo goed vind aan die serie is gewoon het aantal personages, de intriges en ik vind gewoon alles eromheen, het verhaal. Maar ik gewoon stiekem de boobs en dat soort dingen vind ik stiekem ook wel leuk, hè? Ja? Ja, het is met oors dan door de serie. Het doet wat veel te keer. In het eerste seizoen je denkt, oh Ned Stark, main character, boem, dood. En dat vind ik gewoon heel tof. Al dat seks en geweld vind je toch leuk? Ja. Maar je bent druïde? Ja, klopt ja. Wat houdt het in, krijg? Ja, goed een levensstijl van goed waarderen om we proberen zo goed mogelijk met dieren om te gaan. Het leven van dieren. Ja, dat is het meest belangrijk eigenlijk ook. Je dicht bij de meesten te staan, bij de beesten te staan, bij de planten te staan. Ken je dan ook wat toverspreuken? Nee, maar dan ben ik in de wind, heb ik geen toverspreuken. Hè? Dat maakt bij Harry Potter wel. Oh. Ben ik dol op, ja? Die heb ik al een keer zo'n, dus dat, nee, toverspreuken heb ik net. Als je het een klein beetje draait, zeg maar dat de kop naar mij toe komt van de bovenkant van de stok, dan komt het mooier uit. Ja, helemaal goed. 1, 2. Ja, mooi. Waarom deze klingen? Waarom? Nou, dat past in de stijl natuurlijk. Hoi. Hallo. Zullen we ook maar speciaal aangekleed? Nou, dit heb ik al... Nee, dit is altijd aan. Kleding. Oh, Standaardkleding. oh. Dat is die vreun? Ja. Nou, die klim pas ik een beetje in de stijl. Ik vind van wel. Het kan prima. Max goed natuurlijk. En zij gaat er zitten en dan zit ik eronder zo'n soort slaafje of zo. Zoiets. Ja? Zo werkt jullie relatie? Blijkbaar. Dat heb je net verzonnen. Harry Potter hebben we elkaar leren kennen. Ja. Met Harry Potter hebben we elkaar leren kennen. Ja, via internet. Meer dan 10 jaar geleden. Maar ga je dan tv kijken? Hoe dan? Een forum. Gewoon, en dan kwam ik hem op tegen, gewoon chatten. Dat is 10 jaar geleden. Nou ja, zo heb ik elkaar afgesproken. Zo kwamen we. Dan zijn we 10 jaar later samen hier. Ja.